Dames en heren, ik heb eigenlijk nog helemaal geen vlog geopend, want ik weet niet heel erg zeker of ik deze vlog online ga gooien. Natuurlijk wel. Deze moet jij online gooien. Waarom? Dit is toch te leuk? Waarom zit jij met allemaal glitters op je hoofd, Lau? Omdat jij mij hebt begliederd. Ik glim wel, zie ik. Grappig. Ik glim. Goeie. Moet even deppen. Maar Fred heeft dit dus bij mij gedaan. Ik ben dus toegetakeld door Fred, want we gaan naar de toppers. Ja. Wij gaan echt, jullie horen het goed. Naar de toppers. En we staan de toppers. Al een kwartier in de file. En we staan, we moesten zeg maar, ik denk 20 minuten geleden er zijn. Half uur geleden al. Half uur geleden moesten we er zijn. Sorry Nienke. En we zijn zeg maar nu in de auto. Ik lijk inderdaad, ik kan het nu niet tegen je zeggen, maar... Daar is de arena. Maar het is zeg maar, ja, we zijn nu onderweg en wij zijn eigenlijk nog... Je bent ook een hindoe staan. Tuurlijk ben jij een hindoe staan. Hindoe. Maar, anyway. Ik weet nou niet zo goed of ik het leuk vind. Wat, ben jij er ooit geweest, Lau? Nee. Want hoe komen wij hier dan, nu? Via de Dutch YouTube Gallery. Ik heb twee kaarten gekregen, twee VIP-kaarten. Gaat die links? Ja, die gaat links, ja. Superleuk. Eigenlijk, gisteren werd ik gebeld van... Hey, we hebben twee kaartjes voor jou. Dus je kan naar de toppers. En ik had meteen zoiets van, hoe leuk. Want ik ben nog nooit geweest. En ik wilde altijd wel een keertje gaan. Je moet het gewoon hebben meegemaakt. Nou, daarom. Het is wel een feest wat je volgens mij meegemaakt moet hebben. Dus ja. We zijn gewoon heel benieuwd. We gaan gewoon even kijken. Hey. Ik wil naar af, jongens. Ik wil niet parkeren in de arena. Top. Die man laat mij door. Top. Dankjewel. Kijk, al die mensen. Die gaan dan in P1 staan. Maar je moet gewoon lekker... P1 is vol. Nou, whatever. Maar dus ik denk... Let's go. Ja, dus wij zitten zeg maar in de auto. We hebben een soort van stress om te gaan. Want ja, het is allemaal druk en chaotisch. En zoals je ziet heb ik gewoon gewerkt. En ben ik snel langs backstage gerend. Want daar hebben ze allemaal van die leuke strassteentjes. Ik heb Laura bekliederd met strassteentjes. Toen dacht ik, ja, ik kan zelf niet achterblijven. Dus twee, lijkt vier. Lijkt wel alsof ik twee piercings heb hier, man. Door naar je achter of zo. Maar ja, dus we nemen jullie gewoon even mee en we laten jullie gewoon zien binnen hoe het is. Ja, hoe leuk. Door middel van onze vlogjes ga je gewoon zien hoe de arena is in topperstoestand. Maar echt dat... over de top volgens mij. Daarom, dus over de top toppers. Top, over top, de top toppers.nl. Oké, zo meer. Deze is zo'n monster, hè. Die knalt net gewoon door een heel klein stukje daarachter, linksboven. Over de stoep. Tussen die witte en die dit zwart. Is helemaal geen parkeerplaats voor de dinges. Maar hier staan gewoon allemaal auto's van het bedrijf. En ze knalt hem hier gewoon neer. Want daar staat echt verderop een gigantische file. En helemaal gezin. Hi, te laat. Ik heb hem geparkeerd. We lopen nu naar je toe. Yay. Om te lachen, hoor dit. Nou, hysterisch. We hebben Nienke gevonden. En de rest is er ook. Hey. En Lautje loopt inmiddels daar. We hebben de kaartjes binnen. Oh ja. Hoe kom je daar ineens aan? Oh, die heb je zo net gekocht. Jij hebt echt voelsprietjes. Oh, jij bent echt te cute. Oké, nou, op naar de VIP-ingang of zo. Oh, ik loop nu binnen. Nou, moet je eens heel even kijken. Kijk eens even. Oh, you're for ya.
niet of dit een goed idee is om nu te filmen. Maar, wij dachten slim te zijn, laat ik het zo zeggen. Ja. Als wij nou gewoon lekker om... Het is om 12 uur afgelopen, toch? Ja, 12 uur, ja. Dus het is nu 11:30. En wij dachten, als wij nu namelijk die kant op gaan, dan zitten wij niet in de file. File. Die is wel heel leuk. Maar goed, wij moeten nog even een stukje lopen. Laudie heeft haar auto echt geniaal geparkeerd op het genialste industrieterrein. Maar wel een stukje lopen. Maar wel een stukje lopen. Dus we gaan even kijken of daar ook een file is. En hoe was je eerste keer toppers, Fred? En de laatste keer. Eerste en de laatste keer. Helaas. Maar echt wel heel leuk om een keer mee te hebben. Heel tof. Pas op. Het was echt zeg maar disco fever. Dus alle leuke nummers zijn echt voorbij gekomen. Alle hysterische disco 90 hits zijn voorbij gekomen. Het was echt heel tof. Verklappen? Ja, verklap iets. Dit is niet lullig bedoeld naar de Nederlanders, absoluut niet. Maar toen de donkere vrouwen ging zingen, dus heb ik het over Big Black and Beautiful, ja. Glennis Grace. Ja. Toen begon ik het te voelen. Dus ik ben erachter gekomen, wat ik al lang wist, maar vandaag is de bevestiging. Ik ben een ghetto chickie. Ja. Zodra een donker persoon gaat zingen, moet ik even, gaat het? Ja, dit is gewoon het engste zaadje van die hamburger. Maar klopt, ik ken het. En donkere ik snap... voice, dan komt er iets bij mij naar boven. Ja, maar ik moet wel zeggen, Glennis Grace bijvoorbeeld, inderdaad, die we vaker hebben zien optreden, was dit keer... Fucking goed. Wat is zij goed, Lau? Ja, ze is echt belachelijk goed. Wat een strot. Whitney Houston. En dat lijfje van haar en hoe mooi ze eruit ziet. Ja, ik was ook wel... Een soort van onder de indruk wel. Onder de indruk van Glennis Grace. Nou. Nou, echt maar tof. Ja, I'm a ghetto chick, bitch. And you? What about you? Yes, I am. Hollandse glorie? Yes, I... Ik neem je mee. Neem je mee, op reis. Nou ja, ik moet wel heel eerlijk zeggen. Toen zeg maar, op een gegeven moment, ja, toen was jij naar het toilet. Maar wij hadden op een gegeven moment You're never alone. Hoe heette die 90s hits. Die disco hits, een soort van die Smurf House. Ken je dat nog, die Smurf House dingen? Smurf House, ja. Dat was zo intens leuk. Toen gingen we los. Ik heb echt met Nienke uit mijn dak... Nee. Ik ben met Nienke echt uit mijn dak gegaan. Dus dat was echt, ja, in mijn pannendak. Robin S. kwam ook optreden. Ja, dat was echt leuk. Robin S. was tip. Sorry dat ik een beetje schud met deze camera. Maar dat komt omdat we lopen. En Fred is een beetje panja.nl. Helemaal hij zei, niet. Dan moet ik het maar op het zuipen gooien. Dus ja, ik ben weer de Bob, like always. Het is zeg maar heel leuk, maar je moet er wel iets bij te drinken hebben, zeg maar. Nou, dat heb ik gedaan. Oor op 1. Oh nee, nog even niet. Wat een herrie. Vind je het lekker? Oh, wat een herrie. Stop je nou serieus terug? Gewoon weer terug, even nog even die stilte om me heen. Schat. Oh. We zijn in stilte. Nee, maar wat een herrie, man. Het eerste uur had ik geen oortjes in. Nou, echt, ik ben helemaal doof geworden, man. Maar dat is ook weer zoiets, hè. Zij fixt dan ergens weer oortjes. Zij laat me dan weer volledig in de steek met die. Nee, ik heb het gekregen, helemaal veiliger. Zit nou iets zeiken? Ik heb het gewoon gekregen. Hou nou toch op, joh. Dan moet je het gewoon zelf ja, maar dan hoor je ze te delen. Ja, schat. Dat hoor je te zeggen van, Fred, de muziek is hard. Hier, oordopjes. Ja, maar jij had echt totaal geen last van je oren. Nee, want ik ben Panja.nl. Oké, we zijn bijna bij de auto. En we zien jullie zo. We gaan regelrecht door rood. Komen ze op ons af? Nee. Nee hoor. Af en toe mag je dat soort dingen doen. De roodlopen is echt niks aan de hand. Mensen herkennen mij. Hoezo ben jij geroepen? Op deze afstand. Wie dan? Daar staan serieus dus mensen die jou herkennen. Ik hoor ineens Laura! Ja, ik ook. Dat is grappig. We hebben ze gepakt. Ik zit toch niet hier binnen. Nou, wij is wij. En wij. We zijn met z'n drietjes uit eten. En mama zit hier. Ons kind zit in het midden. Wij zijn even part-time papa en mama. De bediening die zei net zelf al, ik zet het even lekker dicht bij mama neer. En bij de kroonprinsen. En bij de kroonprins. Jij bent onze kroonprins. De bediening denkt echt dat wij ouder zijn en dit ons kind is. Dat is echt grappig. Het kan wel als je kijkt naar de kleuren. Ja, daarom. Zo. Het zou zo kunnen. Ja. Nee, wij zijn inmiddels weer een dag verder. Ik heb alweer de hele dag gewerkt. Nou, jij hebt ook alweer van alles gedaan, geloof ik. Ja, en Fred is eigenlijk
besluit, want Fred was een beetje panja.nl. Helemaal niet. Ik was niet gewoon zomaar panja. En we waren gewoon druk en inderdaad vanmorgen zou ik hem dan afsluiten gewoon in de zaak, maar dat is er ook niet meer van gekomen. Dus nu zitten we even heerlijk bij Happy Happy Joy Joy, super lekker, als part-time papa en mama. Vind je het lekker? Goed zijn, man. Mooi. Dus bij deze sluit ik hem even af, wij gaan even lekker verder eten. Het bordje is soort van al bijna leeg. En vond je het leuk? Wat moet je dan doen? Als je het leuk vindt, wat moet je dan doen? En een duimpje omhoog. Goed zo. En even... wat moeten ze niet doen? Wat moeten ze niet vergeten? Ja. Toppers. Toppers. Tot de volgende keer. Doei.